Piet Piraat, schip ahoy, hoi, hoi. Dat is jouw kameraad, schip ahoy, hoi, hoi. Met zijn schip, de scheepschuit, vaart hij alle dagen uit. Piet Piraat, Piet Piraat, Piet Piraat. Piet Piraat, schip ahoy, hoi, hoi. Dat is jouw kameraad, schip ahoy, hoi, hoi. Met zijn schip, de scheepschuit, vaart hij alle dagen uit. Piet Piraat, Piet Piraat, Piet Piraat. KVW en het schip van Piet Piraat. Schip ahoy, piraatjes! Piet Piraat en zijn vrienden zijn gisteren vanuit België naar Stramprooi gekomen om met KVW de verjaardag van Stijn Struis te vieren. Volgens mij hebben de piratenvrienden het weer erg bont gemaakt. Zouden ze al zijn ontwaakt? Duizend borden brokken, pap. Waar zijn wij? Waar zijn we nu beland? Lapzig. Maar allee, En waar is onze boot? waar is onze boot? Waar is Piet Piraat? Piet, Piet. hier is Piet Piraat. Piet, Piet, Allee, word wat wakker. Waar is onze boot? Ah, jij zei het, Stijn. Ja, zeg. Maar allee, Piet, waar is onze boot gebleven? Wacht, ik kijk even. Amai, Waar is onze boot, zeg? maar allee. Nu kunnen we toch niet meer varen zo, hè? Waar zijn wij gisteren geweest? Hé, ik zie ook helemaal geen water. Wat is er aan Waar de zijn wij hand? gisteren geweest? Oh, Berend heeft koppijn. Allee, Steven, jij maakt toch altijd foto's als dat wij eruit zijn? Ah ja? Ah ja. Misschien staat daar op wat we Met een gisteren hebben slimme gedaan. telefoon. Ah, Ik kijk. weet het niet meer, zeg. Maar allee. Allee, we hebben weer goed gas gegeven gisteren. Dat was met uw verjaardag, Stijn. Ja, we Oh waren ja. eruit gisteren. Nog proficiat, Ja, Stijn. dank je, man. Ja. Dat was wel gezellig. Dat was wel gezellig, ja. Alle wind in de zeilen. Wat hebben wij gelachen, hè. Duizend borden brokken, pap. Hé, maar wat is dat? Allee, Piet, wat heb jij gedaan gisteren? Wat heb je daar zitten doen, Wat heb Piet? jij Ik gedaan weet het gisteren? weer. Ik heb een spelletje gekaart en dat ging goed. Maar wat Maar- een spelletje heb jij gedaan? Ja. Maar waar is de boot dan? Dat weet ik niet, ze noemden het Pokeren. Ah, nee, dat meent je toch niet, hè? Duizend borden brokken, pap. Stijn houdt niet van poker, hè? Oh, maar, ja, ik weet het weer, hè. Ik heb de boot ingezet De boot ingezet. en toen heb ik verloren. Maar allee. Allee, nu weet ik het volgens mij ook weer. Ah ja, piraatjes, dat is juist. Want eerder die nacht ging Piet Piraat pokeren met wat vreemde piratenlui. In het begin liep alles magnifiek voor Piet. Maar door zijn overmoed liep het uit op een catastrofe. Je speelt vals. Pietje
piraat. Maar nee, jij kunt niet tegen uw verlies, hè. Kijk, geen schurk noem ik dat. Kijk naar de visjes. Allemaal geld. Ik ga goed met uw boot. Alleen niet zagen spelen, hè. Geef me maar een goede kaarten. Ik wil een revanche, Piet. Revanche. Jij bent een zet als eerste, nee. Want Lap zegt piraatjes, de jaloerse piraat speelt vals. En dat terwijl Piet iets inzet wat hij nooit niet had mogen doen. Ik heb beter, hè. Jij bent een zet, hè. Kom maar, Pietje. Hè? Ik heb zo'n goede kaart, hè. Ik gooi alles. En de boot. En je doet de boot erbij. De boot erbij. Wat zet jij daar tegenover? Ik zet alles in. En jij, wat doet jij? Allemaal, ja. De boot. De neerzet de bodem. Kom maar met die mooie kaarten. Wat heb je, Pietje? Niks. Wat heb jij? Ook niks, hè? Dan af. 2 azen. Ha, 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 ha. Dan gaat u een boot, Piet. Ha, ha, ha. Ik ben een rijk man. Waar heb je hem geparkeerd? Ha, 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 ha. Buiten. Dit is voor mij. Oh, een fijne dag, zeg. En dit krijg je als echte. Allee, Piet, wat heb je nou gedaan gisteren? Heb je nou weer onze boot vergokt, Piet? Maar alleen, het ging zo goed. Hoe moeten wij nu dat over nou de 7 zeeën gaan varen? Ik had alle wind in de zeilen. 1000 borden brokkenpap. Nu hebben we toch geen boot meer, Piet? Maar we kunnen hier nou wel staan stippen, maar ik denk dat het belangrijkste is, hoe komen wij nou aan een nieuwe boot? En een nieuwe Dat boot. is een goede vraag, Stijn. Heb jij misschien een ideetje, Berend? Berend heeft wel een ideetje, ja. Allee, Vertel. Wij hebben gisteren met de kinderen van KVW 3 en 4 toch een mooi piratendag gehad. Die hebben een piratendag. ja, dat is waar. Volgens dat is mij waar. ook. Kunnen die ons hier helpen met nieuwe goudstukken of munten te verzamelen voor een nieuwe boot? Wij hebben inderdaad muntstukken nodig, hè. Met die muntstukje kunnen wij een nieuwe boot kopen. Kunnen wij een nieuwe boot kopen? En kunnen Of wij niet, samen Steven? weer de 7 zeeën op. Ja, Maar ja. allee, dan gaan wij snel naar die kinderen. Allee, zeg, wat doen wij hier nog? Wij moeten nog gaan vragen, Kom hè? aan, zeg. Wacht, mijn keer. Wacht. Allee, Berend. Ja, ik pak fietsen, zwaard. Ga. Ja, piraatjes van KVW. Zijn jullie bereid om Piet en zijn kurnuiten aan een nieuwe boot te helpen? Verzamel vandaag dan zoveel mogelijk gouden muntstukken. Schip ahoy!